A1, A2, B1, B2. Hallo allemaal, Dutchies to be. Welkom weer bij Learn Dutch with Kim. Dit is een heel belangrijke les, want we gaan vandaag kijken wat jullie niveau is. Jullie Nederlands niveau. So welcome back to Learn Dutch with Kim, to my channel. And today is going to be a very important class because we're going to determine what your language level is. And this class is going to be in Dutch, like always. So if I speak a little bit too fast for you, you can either adjust the video speed, make it a little bit slower, or you can make it a little bit faster if it's too slow for you. Or you can activate the Dutch or English subtitles. We gaan vandaag een test maken met 24 vragen om te kijken wat jullie niveau is. Is dat A1, A2, B1 of B2? Er zijn eigenlijk zes niveaus volgens het CEFR, the Common European Framework of Reference, namelijk A1 en A2 voor de beginnersniveaus, B1, B2 voor de intermediate niveaus en C1 en C2 voor de advanced niveaus, advanced levels. Nou, de meeste studenten studeren tot maximaal B2, sommigen zelfs tot A2 of tot B1. Er zijn er maar een paar die verder gaan tot C1 of zelfs C2. C2 is echt het allerhoogste academische en ook poëtische niveau. De meeste van jullie zullen tussen A1 en B2 zitten. Dus we gaan kijken waar jij precies zit. We gaan nu beginnen met de test. Deze bestaat uit 24 vragen. Dus 6 vragen per niveau. We beginnen met de 6 vragen voor beginners en we zullen toewerken daarna naar de vragen voor de hogere niveaus. Als je trouwens na het kijken van deze video jouw niveau nog meer wilt testen, en vooral als je tussen A0, dus echt helemaal beginner, en A2, B1 zit, dan kan dat, want ik heb 2 uitgebreide taaltesten ook online staan. Eentje voor echt beginners en eentje voor beginners/intermediates. En allebei hebben ze 50 of 60 vragen. Dus die zijn veel uitgebreider. Daarmee kun je nog meer jouw kennis van alle grammatica en de woordenschat testen. De links naar die testen staan in de beschrijving. En ik heb van alle 24 vragen van deze video ook een antwoordmodel gemaakt. En bij elke vraag gelinkt naar lessen in mijn online cursussen, voor als je meer wilt leren over een bepaald onderwerp. Dus ook de link naar deze PDF, naar dit antwoordmodel, staat in de beschrijving. En deel met ons straks na het maken van deze test wat jouw niveau is. Ik ben super benieuwd naar jullie resultaten. Zo, de vragen voor A1 niveau voor beginners. Nummer 1. Ik heet Kim. Heet jij? Welk van deze 4 woorden is het juiste woord voor op het streepje? Is dat A, hoe met W-H-O? Is dat B, hoe met H-O-E? Is dat C, wie? Of is dat D, wat? Ja, het is B, hoe met H-O-E. Vraag nummer 2. Welk woord moet je hier invullen? Ik kom Nederland. Is dat A, van? Is dat B, vandaan? C, uit? Of D, in? Ja, het is C, uit. Ik kom uit Nederland. 3. Ik praat tegen de studenten.
Ik praat tegen... Ja, wat is het juiste voornaamwoord voor de studenten? Is dat A, hen, B, hun, C, hem, D, zij? Ja, het is A. Ik praat tegen hen. Hoe laat is het hier? A. Het is 7:35. B. Het is 7:05. C. Het is 7:05. Of D. Het is 7:25. Ja, het is C. Het is 7:05. Vraag 5. Heb jij een kind? En hoe maak je de juiste negatie? A. Ik heb geen kind. B. Ik heb niet een kind. C. Ik heb een kind niet. D. Ik heb een kind geen. Ja, het is A. Ik heb geen kind. En de laatste vraag voor A1-niveau. Hoe laat je naar bed? Hoe vervoeg je het werkwoord gaan hier? Is dat A, ga, G-A? Is dat B, ga, G-A-A? Is dat C, gaat? Of D, gaan? Ja, het is ga met 1 G, 1 A. Dus nummer A, ga. Hoe laat ga je naar bed? Had je 5 of meer vragen goed? Gefeliciteerd, dan heb je waarschijnlijk A1-niveau. Als je rond A1-niveau zit en je wilt jezelf beter testen, check dan de link in de beschrijving naar de uitgebreidere test. Wil je kijken of je ook A2-niveau en hoger hebt? Ga dan mee naar de volgende test. Vraag 1. Bel je me vanavond? En het antwoord is ja, dat ik doen. Welk modaal werkwoord is goed? A. Wil. B. Zal. C. Zou. Of D. Moet. Ja, het is B. Ja, dat zal ik doen. Vraag nummer 2. Ik dans graag salsa, maar ik dans bachata. A. Grager. B. Graagst. C. Liever. D. Liefst. Ja, het is C. Liever. Ik dans graag salsa, maar ik dans liever bachata. Zin 3. De jongen verveelt. Wat is het juiste reflexieve voornaamwoord hier? Is dat A. Zich. B. Zichzelf. C. Hem. D. Zijn. Ja, het is A. De jongen verveelt zich. Zich. Nummer 4. Welke vervoeging van opruimen is correct in de volgende zin? Dus vervoeging van het voltooid deelwoord van het werkwoord opruimen. Dus Annika heeft haar slaapkamer. En is dat A. Opruimd en dan met een D op het eind? Of B. Geopruimd met een T op het eind? Of opgeruimd met een T? Of opgeruimd met een D? Ja, het is D. Opgeruimd met een D. Dan 5. Welke zin is het beste? A. Vroeger ben ik vaak naar school gefietst. B. Vroeger heb ik vaak naar school gefietst. C. Vroeger had ik vaak naar school gefietst. Of D. Vroeger fietste ik vaak naar school. Ja, de beste is D. Je gebruikt hier het imperfecte D. Vroeger fietste ik vaak naar school. En de laatste voor A2-niveau. Welke zin is juist? We beginnen met de man moest een boete betalen. En daarna
komt nog een zin. En welke is juist? A. Want hij te snel had gereden. Of B. Omdat hij te snel had gereden. Of C. Omdat hij had te snel gereden. Ja, het is B. Omdat hij te snel had gereden. Dit is een bijzin met omdat. Oké, had je 5 of meer vragen goed? Dan gefeliciteerd. Je hebt waarschijnlijk ook A2-niveau. Maar als je jezelf nog iets meer wilt testen, check dan de link in de beschrijving naar de uitgebreidere tests. Wil je ook kijken of je B1-niveau of misschien hoger hebt? Ga dan met me mee naar de volgende test. Oké, we gaan naar de vragen voor B1-niveau. Voor de intermediates. En soms is er meer dan 1 antwoord goed. Maar ik zeg niet wanneer dat is. Dus nu moet je nog extra nadenken of er 1 goed antwoord is of meer. Een extra uitdaging. De eerste zin is: ik vind het zo knap dat je vaak aan alles denkt. Aan alles kun je ook veranderen of vervangen door iets anders. En wat kan dat zijn? Is dat A, dat je overal aan denkt? Of B, dat je aan overal denkt? Of C, dat je vaak overal denkt aan? Of D, dat je vaak aan ergens denkt? Welke is of welke zijn correct? Ja, het is alleen A. Ik vind het zo knap dat je vaak overal aan denkt. Aan alles kan zijn overal aan. Dan 2. Welke is of welke zijn correct? Je moet zelf bedenken of er 1 of meer correcte zinnen zijn. Oké, A. Voordat ik naar huis ga, moet ik eerst mijn werk afmaken. B. Voordat ik ga naar huis, ik moet eerst mijn werk afmaken. C. Ik ga zo naar huis. Daarvoor moet ik eerst mijn werk afmaken. Of D. Ik ga zo naar huis. Daarvoor, ik moet eerst mijn werk afmaken. Ja, er zijn hier 2 zinnen goed. Namelijk A en C. Oké, dan gaan we naar de derde. Welke is of welke zijn correct? A. In deze buurt, er worden veel fietsen gestolen. Of B. In deze buurt, daar worden veel fietsen gestolen. C. In deze buurt worden er veel fietsen gestolen. D. In deze buurt worden hier veel fietsen gestolen. Dus welke is goed? Ja, het is C. In deze buurt worden er veel fietsen gestolen. Alright, we gaan naar de 4e zin. Welke is of welke zijn correct? A. Zal je me kunnen helpen? B. Zal je me mogen helpen? C. Zou je me mogen helpen? Of D. Zou je me kunnen helpen? Ja, het is D. Zou je me kunnen helpen? Dan nummer 5. Welke is of welke zijn correct? A. De man met wie praat hij heet Hans. B. De man met wie hij praat heet Hans. C. De man waarmee hij praat heet Hans. Of D. De man waar hij mee praat heet Hans. Ja, het is alleen B. De man met wie hij praat heet Hans. En de laatste. Je ziet dat je vriendin verdrietig is. Wat kan je haar vragen? Is dat A, wat is er fout? Of B, wat is er verkeerd? C, wat is er met de hand? Of D, wat is er aan de hand? Ja, je kan vragen D, wat is er aan de hand? Of kort, wat is er? Oké, heb je 5 of meer vragen goed? En had je bij de vragen waar er meer antwoorden mogelijk waren, had je ze dan ook allebei? Gefeliciteerd! Je hebt waarschijnlijk B1-niveau. Super, super, super goed. Wil je kijken of je ook B2-niveau hebt?
Ga dan nu met me mee naar het laatste gedeelte van de test. Ja, het laatste gedeelte, B2 niveau. De upper intermediates zitten hier. We hebben weer 6 vragen en voor sommigen geldt dat er soms meer dan 1 antwoord goed is. Je mag zelf goed opletten wanneer dat zou kunnen zijn. De eerste vraag. Het weer in Nederland is fantastisch, toch? A. Ik ben het er niet mee eens. B. Ik ben het ermee niet eens. C. Ik ben het mee niet eens. Of D. Daar ben ik het niet mee eens. A en D zijn allebei goed. Nummer 2. Welke is of welke zijn correct? A. Ik zal je graag beter willen leren kennen. Of B. Ik zou je graag beter willen leren kennen. C. Ik had je graag beter willen leren kennen. Of D. Ik had je graag beter willen geleerd te kennen. Ook hier zijn er 2 goed. B en C zijn allebei goed. Oké. Welke is of welke zijn correct? Als een soort van vertaling van shut up. A. Hou nou toch eens je mond. Of B. Hou toch eens nou je mond. C. Hou maar nou eens je mond. Of D. Hou toch gewoon eens je mond. Ja, het zijn A en D. Die zijn allebei goed. Oké, nummer 4. Kies de beste zin. Dus eentje, de beste zin. A. We hebben de hele dag buiten lopen slenteren totdat de zon onderging. B. We hadden de hele dag buiten lopen slenteren totdat de zon onderging. C. We hebben de hele dag buiten geslenterd totdat de zon onderging. D. We hadden de hele dag buiten lopen geslenterd totdat de zon onderging. Ja, het is B. We hadden de hele dag buiten lopen slenteren. Oké, vraag 5. Welke is of zijn goed? Met het werkwoord uitkijken naar. A. Ik kijk naar uit om op vakantie te gaan. Of B. Ik kijk uit naar om op vakantie te gaan. C. Ik kijk ernaar om op vakantie te gaan uit. Of D. Ik kijk er naar uit om op vakantie te gaan. Ja, het is D. Ik kijk er naar uit om op vakantie te gaan. En de allerlaatste vraag. Zou iemand mij kunnen ophalen? Hoe maak je deze zin passief? Het kan zijn dat meer dan 1 optie goed is. A. Zou iemand opgehaald kunnen worden? B. Zou ik opgehaald kunnen worden? C. Zou ik kunnen worden opgehaald? Of D. Zou ik kunnen zijn opgehaald? Ja, B en C zijn allebei goed. Had je 5 of meer vragen goed? Wauw, super goed. Gefeliciteerd. Je hebt B2 niveau waarschijnlijk. Of misschien zelfs hoger. Maar we gaan niet verder. We gaan niet naar C1 of C2 niveau. In elk geval super goed. En als je helemaal tot het eind hebt meegedaan of tot hier nu kijkt en je had een ander niveau, deel het met ons in de reacties wat jouw niveau was volgens deze taaltest. Het is geen officiële taaltest. Je kan het niet gebruiken voor vrijstelling van het NT2 staatsexamen, helaas. Maar ja, het geeft misschien wel een indicatie van waar je ongeveer zit met jouw niveau. En als je dus meer wilt leren over 1 of meer onderwerpen van de vragen die we hebben behandeld, check dan de link in de beschrijving naar de PDF waarin ik elke vraag heb gelinkt aan lessen in mijn online cursussen, zodat je nog veel meer kan leren. En ik heb dus ook 2 uitgebreidere taaltests gemaakt voor meer
de beginnerniveaus van A0, A1 of A1, A2 om te kijken ja, waar je zit ongeveer. Misschien dat ik ook nog een keer een test maak voor A2 B1 niveau of hoger. Dat zou leuk zijn, toch? Ja, ik vond het in elk geval leuk om deze tests voor jullie te maken. En als je nieuw bent hier op dit kanaal en dit was de eerste video die je hebt gekeken, of je bent nog niet geabonneerd en je wilt meer Nederlands leren, dan kun je je nu abonneren. En alsjeblieft, als je deze video leuk vond, geef hem een like. Zo laat je YouTube en mij zien dat je mijn content waardeert. En je mag het ook delen natuurlijk met vrienden, met andere studenten. Ik wens jullie allemaal in elk geval ook weer een super mooie dag. Tot heel gauw in de volgende video.